prachtig weer. Ja, amai zeg, we hebben het zonnetje vast, Ja, hè. toch? Zeg, ik heb goed nieuws. Jullie zijn genomineerd voor de Visit Limburg Awards bij de fietsvriendelijkheid. Echt? Oh zeg, hoe geweldig is dat? Ja. Zeg maar, dat gaat Benny leuk vinden. Wil je het hem vertellen? Graag, kom. Schat, nou moet je het juren. Hey Benny. Hallo. Het Velenhofke, wat doen jullie juist? Ons fietsterras ligt in het midden van de natuur van Haspengouw. In de achtertuin van onze vakantiewoning. De ideale plek als fietser of wandelaar om tot rust te komen met een frisdrankje of een streekbiertje. Els, welke unieke beleving bieden jullie aan jullie gasten? De fietser die kan hier zijn fiets opladen aan ons oplaadpunt. We hebben een hersteldienst en we hebben een EHBO-kit, zowel voor de fiets als de fietser. Waarom moeten de mensen op jullie stemmen? In ons fietscafé kom je tot rust, word je helemaal ontzorgd. En ons motto is lach, leef en fiets.